Jood ging ik uit mijn dak. Van jou, vrouw Gwoske. Jouw lelieblanke hals. Jouw sierlijke moltje. Echt weer, het wint mij op. We zijn hier in het taallokaal van NHL Stemden. En je wordt de nijskwallingscursus Leesriek doen. Leesriek is een onderdeel van inspirerend meertalig onderwijs van Taalplan Friesk. Het is een nijskwallingscursus om het Fries vanuit de rieke teksten, vanuit de fictieboeken aan te bieden. Als ik jou sjoch, vrouw Gwoske, leef hapke, lekker bekje, dan rint mij van langst het wetter om het tosken. Oh nee, van mij geen knien, geen moes, geen henneeiken of een pittig stiekelbargje. Ik wil alleen nog jou, vrouw Gwoske, alleen nog jou. Je leert je vooral om hoe je Frieske boeken inzetten kennen in het basisonderwijs. Net alleen nog in de onderbouw, maar ook in de boppenbouw. En net alleen nog dat je boeken voorlezen kennen, maar ook dat je er nog volle meer mee aan kennen. Hier moesten we nou echt een tekening maken naar aanleiding van een stukje tekst. Zelf heb ik een opdracht in mijn papier maché naar aanleiding van een boek. En dan leer je ben ik mij denken van wat heb ik nou lezen, wat heb ik jet en hoe kan ik daar nog warm aan gaan? Al dat soort dingen. En daar kun je eigenlijk volle meer koppeling mee maken. En dat heb ik wel geleerd van deze cursus. In de cursus winnen ik Nederlandstalige docenten. Die hebben de BN Frieske gedichten voorlezen litten. Maar ik activiteiten die bij het boek passen, ze meegenomen. En daardoor is het van Nederlandstalige docenten heel goed in te zetten. Maar over het algemeen wordt er wel Fries prutsen. Dus verstaan is wel, eigenlijk wel heel fijn. Er zijn wel cursisten over het algemeen die echt van boeken horen en echt van lezen. Maar ik denk dat het echt een hele mooie cursus is voor mensen die zeggen, ik wil er juist mee kennis maken, ik wil er aan de slag. Het gaat niet alleen dan, dat het alleen lezen is, maar dat het aan de slag gaat met die boeken. En dat is vaak een hele mooie ingang.